Vlak na de bevrijding van Axel filmt Maurits Schaap de gevel van het Axelse stadhuis. Binnen opname van dominee van Oeveren. Rond Dolle Dinsdag heeft hij zich uitgeroepen tot waarnemend burgemeester van Axel. Die dag zijn de Duitsers zich aan het terugtrekken, maar de geallieerden zijn nog niet te bekennen. Niemand is er dan de baas. Er is een gezagsvacuüm. Vandaar dat de dominee op eigen gezag de touwtjes in handen neemt. Enkele weken later is het militair gezag dat dan de baas wordt in bevrijd Zeeuws-Vlaanderen. Deze organisatie vestigt zich in het casino in Sluiskil. Al in 1943 had de Nederlandse regering in Londen deze instantie opgericht. Men was bang dat na het vertrek van de Duitse bezetters grote problemen zouden ontstaan op bestuurlijk gebied. Bang dat het een warboel zou worden. De Nederlandse en een geallieerde vlag voor het casino. Een teken dat het militair gezag wordt uitgeoefend in nauwe samenwerking met de geallieerden. Alle materiaal van het militair gezag komt uit Engeland. In het ontredderde Zeeuws-Vlaanderen hebben ze zelf niks meer. Het vervoer, zelfs de kleren, alles komt van de geallieerden. Nederlanders die voor het casino instructies krijgen over het bewaken van het gebouw. En binnen wordt er hard gewerkt. Zaken als het ruimen van puin, het inzetten van militair materiaal, het weer op orde brengen van telefoonverbindingen, herstellen van de waterleiding en de elektriciteitsvoorzieningen, het opvangen van terugkerende vluchtelingen, voedseldistributie, het oppakken van foute landgenoten en het voorkomen van wraakacties of plunderingen. Alles regelen ze hier. Het militair gezag zal hier de baas zijn tot maart 1946. Dan wordt de staat van beleg opgeheven en krijgt Nederland weer een democratische regering. Het planbord van 25 april 1945. Het gebruik van het wagenpark van die dag wordt doorgenomen. Onze filmer Maurits Schaap kreeg van deze mensen de opdracht om het bevrijde Zeeuws-Vlaanderen zo vlak na de oorlog op film vast te leggen. Onder begeleiding van een gids worden hulpgoederen aangevoerd. Het is in de buurt van Isabellesluis. Op de voorgrond geïnundeerd gebied. De kerk van IJsendijken. Dit dorp is op 17 oktober door de Canadezen bevrijd, nadat ze het eerst zwaar hadden beschoten. De bevrijding ging niet zonder slag of stoot. Elke straat, elk huis moest worden veroverd. Er worden man tegen man gevechten gevoerd. Er vallen tientallen doden en rond de 200 gebouwen veranderen hier in ruïnes. Van Schoondijken is er na de bevrijding niks meer heel. Dit dorp vormt een kruispunt van een aantal belangrijke wegen. Op 11 oktober hebben de Fransen dit dorp zwaar gebombardeerd om Duitse troepenverplaatsingen te voorkomen. Maurits Schaap filmt het vanuit een rijdende auto. De markt met het vroegere stadhuis. Het puinruimen is begonnen. Na Schoondijken trekt Maurits Schaap richting Goede. Een Duits autovrak. Goede is vrij ongeschonden uit de strijd gekomen. Tijdens de bevrijding is dit dorp een Rode Kruisdorp. Dat was goed kenbaar gemaakt. De strijdende partijen waren overeengekomen hier niet te vechten, maar er wel de gewonden te verzorgen. Ook na de bevrijding worden hier veel gewonden en zieken verzorgd. Maurits Schaap staat er met zijn camera bovenop als er een gewonde wordt binnengebracht. Het is roeien met de riemen die ze hebben. Dan trekt onze filmer naar Breskens. Een ander verhaal voor een andere keer.